Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag vanuit de Intratuin in Remun. We hebben vandaag te gast een journalist die beweert dat een man 3 dingen moet doen in zijn leven. Dat is een boom planten, een kind verwekken en, last but not least, een boek schrijven. We hebben een ruige rock'n'roll-zanger uit Maastricht. Daar kunt je van gaan genieten. Maar we beginnen met 2 nette heren uit Steen. Welkom Wim Peut, welkom Wim Jansen. Allebei lid van de Archeologiestichting Pater Munsters Dr. Bekkers. Wim, verklaar dat eens nader. Wat is dat voor stichting? Ja, het is, wie al gezegd, is een archeologiestichting. Een archeologiestichting die een eigen gebouw heeft in Steen, het museum. Dat museum dat is eigenlijk ontstaan in de tweede helft van de jaren 60 bij de uitbreiding van de gemeente Steen. Wie daar bij de boel van woningen opeens gestart wordt op een vuil brandkeramisch werken. Maar vooral ook op een graaf. En dat graaf dat is zodanig dat er omheen het museum gebouwd is. Ik heb zelfs begrepen dat het een unieke plek wordt in Europa. Dat er nergens zo'n galerijgraf is. Ja, dat klopt. Dit is de enige plaats in Europa waar dit soort graaf gevonden is. Nu heb je nog meer gekke dingen gedaan. Hè? Want volgens mij zit je ook de enige in Europa die als particuliere stichting een kerkhof is gewoon restaureren. Dat is ook niet alledaags. Wie zit je dat toegekomen? Ja, dat heeft eigenlijk verband met de kasteelruïne. De kasteelruïne, daar hebben de paters en zusters 75 jaar lang even afgerond gewoond. En daar hebben we een jaar of 2 geleden een van onze bestuursleden, Jos Drupers, die heeft een boek geschreven over de kasteelruïne en zijn bewoners in feite. En vanuit daar is eigenlijk het idee ontstaan, hey, er ligt nog een kerkhof waar de paters en zusters begraven zijn. Dat ligt er vlakbij het ligt allemaal kort bijeen trouwens, het museum, het kasteelruïne en dat kerkhof. En dat kerkhof, dat zou, als het niks zou gebeuren, zou dat in 2013 geruimd gaan worden. En ja, dat vond je weer toch heel erg jammer, omdat we dat toch zien als een stukje cultureel erfgoed van de gemeente Steen. En we zouden om die reden hier willen behouden. Hoe kan ik me dat voorstellen? Maar begin er maar eens aan. Hè? De renovatie van een kloosterkerkhof, dat is niet alledaags. Wim, wie heb je dat begonnen? Wie zit je op het idee gekomen om het überhaupt te gaan doen? Ja, omdat wat Wim net zag, dat het in 2018 geruimd zou worden, dat was voor ons toch de reden om te zeggen van wat zouden we daar met kennen. Het ligt bij de kasteelruïne ook, die weer ook beheren. En er is natuurlijk ook een stuk historie wat zich tot de laatste 100 jaar heeft afgespeeld. En voor Steen de heren iets heel bijzonders, omdat we daar als kind allemaal bij betrokken zijn geweest. Overal gauw het plan, ja, dat laat we niet zo voorbij gaan. We hebben alle gegevens van die mensen die er begraven liggen. En dezelfde Jos Drupers is toen begonnen met het schrijven van een boek over degenen die er begraven liggen. En we hebben met een 20-tal vrijwilligers het plan opgepakt om de kerk volledig te renoveren. Gelukkig vonden we in de omgeving lui die willen sponsoren, die subsidie willen verstrekken. Denk even aan de gemeente Steen, denk even aan Europa. Denk even aan een grote bank in Steen. Ja, we moeten ze niet allemaal gaan opnemen, want dan komen we niet met andere dingen toe. We krijgen dadelijk ook onze donder, zal ik maar zeggen, van de mediaraad. Maar wat voor omvang moeten we denken? Lagen dat 10 paters, lagen dat 5 zusters? Wat voor omvang heeft dat? Er lagen alles bij 158 geestelijke begraven. In 117 graven. Er zijn er een aantal naartoe gekomen die herbegraven zijn, omdat hetzelfde wat in Steen dreigde te gebeuren ook doorgebeurd is, dat het geruimd wordt. Dus alles bijeen, 158 paters, zusters, broeders. Dat is een behoorlijke omvang, hè? Ja. En daar lagen ook nog bekende paters begraven. Paters die ver boeten Steen, zelfs ver boeten Limburg, ver boeten Nederland zelfs bekend worden. Noemt er eens te hebben. Ik denk dat het belangrijkste zijn de Pater Munsters, waar de stichting over genoemd is. Dat is de eerste. En de tweede is Pater Schreurs. En Pater Schreurs, denk ik, bij veel u bekend is vanwege het schrijven van de Passiespelen in Tegelen. Maar hij ook het dagboek van de Herdershond geschreven heeft. Wat eigenlijk helemaal verfilmd is en wat elke rechtgeaarde Nederlander eigenlijk zou moeten kennen. Het dagboek van de Herdershond. Als het een beetje katholiek bent, of een beetje van het katholicisme afwets, moest je dat kennen doen. Hè. Maar je hebt meer gedaan. Je hebt die renovatie doorgevoerd. Je hebt dat prachtig nu cruisewerk aangelegd, zal ik maar zeggen. Maar wat me gewoon verbaasd is, ik heb begrepen, niet elke pater heeft zijn origineel cruisestruik. Je hebt die laten wegnemen allemaal. Op een grote vrachtwagen. En daarna heb je die laten renoveren. Wat was dat de basis van eigenlijk? We hadden de mogelijkheid om ze te laten conserveren ter plekke. Of
Ja, ergens in een fabriek te laten doen. En aangezien we in geldnood zaten, komen we tot de conclusie dat het goedkoper wordt om het op deze manier te doen. We hebben wel gekeken natuurlijk hoe iedereen gelegen heeft en nog altijd ligt. En we hebben wel weer een cruisje met de goede naam. Dat even van de baan. Dat iedereen... 100% de baan. Dat durf ik altijd even een handje voor in het vuur te steken, Wim. Goed, dan heb je nog een prachtig initiatief genomen, want ik denk dat is al een heel project. Dat kost veel geld, kost veel vrije tijd, veel vrijwilligers. Maar je hebt ook nog de moeite genomen om dan even een boekwerk uit te geven die eigenlijk tot in de detail aangeeft welke pater van belang is geweest voor die gemeenschap. En alle namen daar heb je daarin vervat, hè? Hels Karwei, denk ik dan, hè? Ja, dat is zo. We hebben in dat boek wat we uitgegeven hebben, het Kloosterkerkhof bij Kasteelstein. Daar staan alle 158 of 159 personen die op dat kerkhof begraven liggen, die staan daar staat ook het over ingeschreven. En bovendien hebben we van iedereen ook een foto weten te bemachtigen. Dat is heel het recherchewerk geweest, maar het is gelukkig uiteindelijk gelukt. En wat ik ook heel bijzonder vond, dat kon ik hier in dat boek ook aan treffen, bijna elke pater, broeder of zuster die er begraven ligt, dat is geadopteerd door jullie van die omgeving. Hè? Wie heb je dat voor elkaar gekregen? Nou, we hebben ook via de congregatie reclame gemaakt voor het adopteren van een graaf. Er zijn heel veel familieleden van paters, broeders, zussen die zich gemeld hebben. Maar ook groot gedeelte door de Steense bevolking die zich gemeld hebben voor de graaf te adopteren. En we hebben op dit moment 70% van de graven zijn geadopteerd tegen een kleine vergoeding van €15. En dan kunnen we van dat geld de kerkhof de komende 30 jaar onderhouden en die er hopelijk nog heel lang bestaan. Nu ben ik daar zelf geweest. De grootste vijand natuurlijk voor zo'n kerkhof, dat is toch, het ligt midden in de natuur. Wij gaan garanderen dat dat niet achter 20 jaar weer dezelfde toestand heeft, tot je weer opnieuw moet beginnen, want dan zit je nog ouder. Wij gaan dat garanderen. Nou, dat garanderen weer een stichting en we hebben daar een hele goede partner gevonden, IVN Steen. Die ook natuurlijk belang hebben bij natuur en door actie de cultuur. En de natuur op dat stuk reacties zonder meer. Zeg, en jullie die zeggen over, dat zou ik wel eens willen zijn, zo'n belangrijk kerkhof met een hele belangrijke pater, Pater Schwers, hij werd toch allemaal kennen, het dagboek van de herdershond. Is dat ook te bezoeken of houd je dat stiekem geheim? Wat doet je daarmee nu? Ja, dat is zeer zeker te bezoeken. Het kerkhof is iedere dag te bezoeken, de poort is iedere dag open, dus de mensen die zijn daar altijd van harte welkom. Dus niet alleen het museum, niet alleen de kasteelruïne, maar ook het kloosterkerkhof is in nieuwe staat weer te bezoeken. Ja, en ik denk dat het ook te bezoeken is in een combinatie van het museum en de kasteelruïne, waar de gidsen dan tevens ook de mensen naar het kloosterkerkhof zullen brengen. Nou, hartelijk dank voor de komst. We wensen u daar heel veel succes mee. Het is een bijzonder initiatief. Weer moeten we weer met onze show. En weer gewoon weer met iemand die nog heel wiet van de dood aastijdt. Neem eens minder dan Frans Steuners. Die heeft natuurlijk elke woensdag bij ons zijn eigen programma. On the gang. Met de gorilla's. En binnenkort gaat hij het geweldig gebeuren. Want daar komt een gorilla bij. En ik zou zeggen, blijf kijken, dan huurt je wie niet. Als een vrouw een verwachting heeft, heeft ze veel bijverschijnselen. Maar hoe is het met de moedertje van hier? Ja, bij de gorilla's zie je dat ook wel een beetje, met name nu. Ze is nou echt hoogdrachtig. En dan zie je gewoon dat ze het allemaal wat zwaarder heeft. Ze heeft een enorme dikke buik. En ook met klimmen, dat gaat er allemaal iets moeilijker af. Ja, ze rust eigenlijk meer, hè? Ja, ze doet echt rustig aan. Ja. Hebben ze nou ook het gevoel dat er iets in hun buik is? Of, Ze weten denk ik wel zeker dat er iets in hun buik zit. Ja, klopt. Dan verandert hun karakter? Of, Hun karakter verandert meestal niet zo heel veel. Ze zijn vaak gewoon wat rustiger en dat is het eigenlijk. Ik dacht dat ik er een beetje chagrijnig vond, zo. Klopt dat? Ze kijkt altijd een beetje, niet echt chagrijnig, maar ze heeft gewoon haar eigen blik, een beetje Norse blik. En die heeft ze eigenlijk altijd al, niet omdat ze nou zwanger is toevallig. Het is de eerste keer dat zij zwanger is? Nee, ze heeft al meerdere jongen grootgebracht in andere dieren. En ook hier heeft ze al een jong gekregen. En die is helaas na een half jaar overleden. Of ze daar misschien een beetje verdriet over? Dat zou zeker nog kunnen, ja. Maar dan zal ze straks rond hoeveelste is de bevalling? De bevalling, we verwachten zo rond kerst het jong. Het kan natuurlijk ietsjes eerder komen of ook iets later. Maar hoe gaat het hier eigenlijk? Hoe de bevalling hier in het werk gaat? Ja, of de voorbereiding naar een bevalling toe? De voorbereiding naar een bevalling is eigenlijk
niks anders dan normaal. Het is gewoon elke dag hetzelfde. En ze bevalt vaak 's nachts. En dan zijn wij verzorgers gewoon thuis lekker gaan slapen. En dan mag zij gaan bevallen hier. En hopelijk doet ze het goed. Ja, hoe lang is ze in verwachting eigenlijk? Een gorilla is zo'n 8,5 à 9 maanden in verwachting. Gelijk als bij een mens, hè? Ja, gelijk als bij mensen, inderdaad. Die kleine die moet nog geboren worden, maar gaat hij een naam krijgen? Kunnen de mensen daaraan meedoen? De kleine gaat zeker een naam krijgen, maar er komt een namenwedstrijd voor dat mensen een naam kunnen inzenden. En uit alle inzendingen wordt uiteindelijk een toepassende naam gekozen. Als het een jongetje wordt, schrijf mij al maar op, Schenk onder gang. Is goed, zal ik doen. Ja, en van de ene Maastrichtenaar gaan we over naar de andere. Want August artiest, dat komt gewoon op Maastricht. Het Johnny Memphis met de jong, dat is gewoon hier uit Limburg. En hij gaat van zijn nieuwe cd zingen I Hear a Song. It's such a strange infliction. Is there a contradiction? You make my senses go berserk. Is there a wrong connection? I need a brain inspection. You make my senses go berserk. It's a wonderful turnaround. Everywhere I go, I can see your face. It's a thing I'm so glad I found. Everywhere I go, I can hear your voice. I hear a song whenever I see your face. You send out the vibes that touch my heart. And I see the stars whenever I hear your voice. Baby, you make all my senses come apart. I smell a rose whenever I touch your skin. You make everything go round and round. And I feel so good whenever I smell your hair. Baby, you turn my senses upside down. Strange infliction. Is there a contradiction? You make my senses go wild. And there is no restriction to pay the full depiction. You make me happy like a child. It's a wonderful turnaround. Everywhere I go, I can see your face. It's a thing I'm so glad I found. Everywhere I go, I can hear your voice. I hear a song whenever I see your face. You send out the vibes that touch my heart. And I see the stars whenever I hear your voice. Baby, you make all my senses come apart. Whenever I touch your skin, you make everything go round and round. And I feel so good whenever I smell your hair. Baby, you turn my senses upside down. Dankjewel. Dankjewel. Ja, geweldig. Johnny Memphis, gewoon op Maastricht. En je zult het niet geloven, ook met de volgende gast is gewoon op Maastricht. Nou ja, gewoon op Maastricht. Bert Jonge. Bert Jonge, freelance journalist. Eigenlijk de grote man van D66 binnen Maastricht. En ook nog strategisch adviseur van de provincie Limburg. En dan denk je, ja, dit is een topper. Dit is ook een topper. Maar een topper met een beperking. En
Bert, zeg het zelf. Toen hebben ze een boek geschreven. Ja, we hebben het hier voor. Onbeperkt succesvol. Wat is die beperking? Ik ben geboren met een hersenbloeding. En dat betekent dat ik rechtszijdig verlamd ben. Ik loop geen lastig en mijn rechterarm deed het niet goed. En ja, daar ben ik 56 jaar met geworden. Dus ik heb daar weinig last van in de praktijk. Dat weet ik, want de hebt ze gesteld ooit. Nou, dan moet ik zich toch ook weer even over aanspreken. Een man en hij moet 3 dingen hebben gedaan in zijn leven. Een boom planten, een kind verwekken en een boek schrijven. Je zit het met 10 mannelijkheid. Dat is goed. Ik ben begonnen met een boom te planten. Dat is goed geluk. Toen kwamen kinderen, 3 nog wel. En ja, toen kon ze niet achterblijven. Toen dacht ik, nu ik dat gedaan heb, moet ik maar eens een boek schrijven. En dat boek dat heeft te maken met mensen die een beperking hebben en toch een enorm succes kunnen hebben. Hè. Nu ken ik een heleboel met een beperking, maar die gaan zeker geen boek schrijven. Waarvan die drang bij dich? Nou, heel dikwijls kijken lui tegen mensen met een beperking aan als ziek, zwak en misselijk. En er zijn toch veel lui met een handicap die het gemaakt hebben in de maatschappij. En ik wil die lui naar voren laten komen om te laten zien dat als je een beperking hebt, dat ze toch het in het leven kunnen bereiken. En voor de eigen, maar ook het bedrijfsleven en organisaties, dat ze die lui kansen moest geven op de arbeidsmarkt. Dus ik ben op zoek gegaan naar lui met een handicap die succesvol zijn geweest. En dat is het boek geworden. Wat me wel verbaast, hè, ik heb dat omveld gehoord. Je hebt natuurlijk altijd geleefd met die eigen beperking. Maar je hebt daar toch een hele rare ervaring mee gehad. Want ik heb me laten vertellen, wie je ooit op school hebt gezeten. Toen komt ze überhaupt niet meer op school terecht. Hè. Dat vond ik toch een heel triest verhaal. Wat me toch wel ernstig verbaasd heeft. Vertel ons over. Ja, ik heb op de normale kleuterschool gezeten. En toen zou ik naar de Liegere school gaan in Maastricht. Dat was begin van de jaren 60. Maar ja, iemand met een handicap, daar waren ze bang dat hij op de speelplaats zou vallen en zijn been zou breken. Dus alle scholen in Maastricht zagen van ja, het is een goeie jong, het is een slim jongske. Maar ja, als er op de speelplaats valt, we hebben hem liever niet. Toen heb ik een half jaar thuis gezeten. En toen heeft mijn ma een brief geschreven naar de koningin van ja, er is leerplicht in Nederland. Dat zou ook voor mijn zoon moeten gelden. En toen ging het ineens heel snel. Toen ben ik naar mijn tielschool gegaan. Ja, en vandaaruit heb ik mijn carrière gemaakt. Dat mogen ze zeggen met groot succes. Toen hebben ze nog andere interviews gemaakt in dat boek. 19 mensen hebben ze geïnterviewd. Echt toppers. Niet alleen uit Limburg, maar ook buiten Limburg. Wie is eigenlijk die benadering van die mensen geweest? Want die hebben ze benaderd natuurlijk vanuit een handicap. Want dat waren natuurlijk de voorwaarden die ze daar gesteld hebben. Maar worden ze makkelijk te benaderen? Worden ze makkelijk ook te benaderen met dat handicap? Nou, ik heb eerst een lijstje gemaakt van lui die succesvol waren met een handicap. En ja, dan gaan ze de lui bellen en mailen, et cetera. Sommige lui die dachten, ja, ik zie mijn handicap als een voordeel, dus succes met het boek, maar ik heb geen behoefte om mee te werken. En de anderen dachten, prima, kom maar een interview. Soms wordt het lastig. Nout Welling, de directeur van ex-directeur van de Nederlandse Bank, die wil wel metwerken, maar de mensen is meer in het buitenland dan tot er in Nederland was. Dus daar heb ik echt maanden op moeten wachten voor tot het interview tot stand komt. Maar Rijkman Groening bijvoorbeeld, de ex-president-directeur van de ABN AMRO, die schreef ik een mailtje, reed een bloothekel aan journalisten. Dus ik denk, dat wordt niks. Maar ik had binnen 10 minuten een e-mail terug. Hartelijk welkom, leuk idee. En dat was een prima interview. Wie geeft zich het dan zulke daar man op? Het is nogmaals bekend dat er een hekel aan een journalist, maar er zat ongeveer een hele moeilijke periode, aflopperiode, moeilijke periode met de ABN AMRO Bank. Hij wil toch eigenlijk niet de publiciteit in, denk ik dan. Hè? En wat ik ook nooit geweten heb, dat hij überhaupt een handicap had. Hij had er toch vrijmoedig over gesproken. Dat klopt, er heeft er overigens nu zijn geheim van gemaakt. Hij heeft in zijn jonge jaar op zijn 37e, was een fanatiek jager, heeft er zijn geweer niet gezekerd en heeft er keugel in zijn arm zoegeschoten, zodat zijn arm verlamd was. Ja, wat ik rechts heb, heet hem links. Dat schepte wel een band, zal ik maar even zeggen. Maar ik kost hem opzoeken en het was ik had me voorbereid op een heel lastig interview, omdat er een hekel had aan journalisten. Maar wow, en dat bleek ook goed het boek, een heel openhartig interview. Nu verbaast me toch wel dat die handicaps hebben ze beschreven bij die 19 personen. Maar het eigen handicap, dat is eigenlijk een beetje verdoezeld. Dat is eigenlijk geen eigen portretje erin aangegeven. Dus eerst waar is het voorbeeld over, is een bewuste keuze geweest. Ja, in de familiekring hebben we daar heftig over gediscussieerd. Want mijn dochter vond dat ik mezelf ook moest portretteren.
dat vond ik niet. Ik vond dat ik anderen in de schijnwerper moest zetten. En daarom heb ik ervoor gekozen. Ik heb geen moeite met mijn handicap. Ik bedoel, dat is zichtbaar. Ik zal me dan niet voor, et cetera. Heb ik iets van mijn achtergrond in het voorwoord geschreven. Met mijn waarheid, daar ben je nog veel te jong voor. Dat kunt je nog wel eens. Dat moest toch vooral nu nog niet gedaan werd. Maar wat me ook wel verbaasd heeft, als ik ze nalees, de portretten die ze eigenlijk toch hebben gemaakt ervan, het zijn toch allemaal optimistische portretten. Strookt dat wel een beetje met de werkelijkheid? Want we zien natuurlijk nu allemaal mensen die geweldig succesvol zijn geweest, waar dat handicap eigenlijk zo'n beetje, als ik het zo mag zeggen, een voordeel van is geweest. Dat zeggen ze ook vaak. Vertekent dat niet een beetje de werkelijkheid? Het zien natuurlijk uitzonderingen. Laat dat duidelijk zien. Er zijn heel veel lui met een handicap die het heel lastig hebben. Maar dus om die lui te bemoedigen, heb ik gezocht naar lui die alle tegenslagen, want iedereen heeft tegenslagen in zijn leven. En deze lui ook, om die lui naar voren te laten brengen. En in het boek beschrijven ze ook hoe ze met tegenslagen zien omgegaan. Dus het zien niet allemaal lui die van begin af aan succesvol zijn geweest. Iedereen heeft nog wel eens een steen op zijn weg. En dat laten ze in het boek zien, wie ze dat kind overwinnen. En dat vind ik ook de boodschap, de commissie, zegt in het Maastrichts, van het boek voor andere lui, om die te inspireren. Wat me gewoon ook verbaasd heeft, ik heb ze allemaal nog gekeken met respect wie ze allemaal bij elkaar hebben gezet. Ik mis daar eigenlijk één persoon bij, waar ik van denk, dat is voor mij nu, als boetestonder, Lucille Werner. Dat is toch eigenlijk voor Nederland het meest bekende meisje wat gehandicapt is en wat grote hoogte bereikt met die presentatie van die Lingo Show onder andere. Die mis ik eigenlijk een beetje. Wie is dat gegangen bij? Hebben ze die niet benaderd? Hebben ze dat bewust gedaan? Of voelt ze niet? Ik heb Lucille Werner als een van de eerste benaderd. Maar die heeft het zo druk met het opnemen van Lingo dat het maar niet tot een afspraak kwam. En toen heb ik gezegd, maar Lucille, er is ook een stichting, KAP 100, die 100 lui met een handicap aan een baan wil helpen. Het kind toch niet zo zien dat ik een boek ga schrijven en die stichting dan niet inkomt. En toen heeft ze ervoor gezorgd dat Karin de Haar, die deel uitmaakt van die KAP 100, dat die in het boek terecht is gekomen. Maar we weten in deel 2 dat Lucille Werner er wel in voorkomt. Wat ik nog even moet vragen, dat is ook een beetje een persoonlijke vraag. Vaak maak ik dat met. Ik heb een kennis die in een rolstoel zit, moest duidelijk zien dat hij gehandicapt is. En die heeft vaak de indruk dat als Lu met hem kallen, dat ze hem ook geestelijk niet meer helemaal vertrouwen, om het zomaar eens even rustig goed te trekken. Heb zich dat voorbeeld ook gemerkt? Heb je dat zelf gemerkt? Komt dat ook een beetje zo bij mensen moest ik dat interview met gemaakt hebt? Dat ze dat vaak verwarren? Zelf heb ik er niet zoveel last van gehad. Ja, de best goed gebekt, hè? Dat weten we. En de lui die me onderschatten, die hebben enorm pech, want die pak ik op een leuke manier terug. Nou, dat is eigenlijk genoeg. Ik vond het een geweldig boek. Ik moet zeggen, neven dat het een prachtig beeld geeft van een wereld die voor mij voor een heel groot gedeelte nog gesloten wordt, is het denk ik een hele grote bemoediging voor mensen met een beperking om toch te zien dat ze de top kunnen komen met een fysieke beperking. Bedankt je daarvoor, Bert. Schoon dat ze best geweest. En weer moeten we weer. Want we gaan er heel even uit, zeggen ze dan, professioneel. Maar je moet natuurlijk niet omschakelen, want we hebben nog het commerciële boodschappen terug. We zijn zo druk. En dan hebben we een interview onder andere met de Maastrichtse artiest Johnny Memphis. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.